Het is een 5e klas gymnasium hier in Haarlem. Ze zijn bezig met het niveau proficiency. Dus ze zijn allemaal heel goed in Engels. Mijn collega Jeanette Henning, die leest dus met hun elk jaar een heel stuk van Shakespeare. En in dit geval is het een bijzonder project, omdat ik ook toelichting geef op de aspecten van het Elisabethaanse theater. En omdat ik toelichting kan geven op de interactie tussen de belangrijkste personages in dit stuk vanuit de mimetische theorie. We zijn bezig met Midsummer Night's Dream. Dat is een toneelstuk geschreven door Shakespeare. Dat zijn we aan het lezen en aan het kijken op de Beamer. Een uitvoering ervan in de Globe Theatre, dacht ik. En we krijgen een heel nieuw inzicht ook erbij geleerd over de mimetische theorie. Nou, dus het gaat een beetje om dat, zeg maar, dat die begeerte in wat we ook willen als mens, dat is niet eenzijdig, dat is niet ik zie iets en ik wil het. Dat is zeg maar, ik zie iemand die iets heeft en ik wil dat ding wat diegene heeft. Het is niet van ik wil een ding, maar ik wil wat iemand heeft. En dan heeft die iemand, speelt daar ook een hele grote rol in. De mimetische theorie is eigenlijk, voor zover ik weet, de beste theorie over geweld, over het ontstaan van geweld en het ontstaan van conflicten. En dat begint allemaal met de mimetische begeerte. En de mimetische begeerte, daar hebben we allemaal last van. Dat wil zeggen, we hebben er geen last van, want we merken het niet en we zijn ons er niet van bewust. Maar het is een diepe drijfveer van elk mens. Het komt ook in de dierenwereld voor. Maar mensen hebben het veel sterker ontwikkeld. Mimetische begeerte houdt in dat je iets wilt hebben wat een ander heeft. Of dat je iets verlangt wat een ander heeft. Of dat je iets verlangt wat een ander verlangt te hebben. Of dat je wil zijn zoals iemand anders. En daarin, in deze formulering, zit al de richting van de persoon in kwestie, het subject. Laten we mij als uitgangspunt nemen. Als ik bijvoorbeeld een mooie voorstelling in Londen wil zien, komt dat meestal omdat ik daarover heb gelezen of iemand heb horen vertellen dat het zo'n fantastische voorstelling was. Dus het verlangen, de begeerte ontstaat meestal via iemand anders. Het gaat via reclame, via literaire voorbeelden. We halen natuurlijk ook heel veel modellen uit boeken. We halen heel veel modellen uit de kranten en uit de televisie. En er is eigenlijk helemaal niks mis mee. Want op die manier vormen we onze identiteit. Dat bestaat uit wel 50 of 50.000 verschillende soorten modellen gedurende ons leven. Waar wij dan steeds keuzes in maken. Maar het wordt pas een probleem als je met iemand dichtbij in conflict raakt, omdat je datgene wil hebben wat die ander heeft. En dan ontstaat er dus rivaliteit, competitie. En degene die voor jou een model was, die wordt een obstakel. En dan heb je de pop aan het dansen, want dan krijg je enorme spanning. En dat kan leiden tot enorme ruzie of zelfs dat de een de ander doodt. Sowieso gaat het hele stuk vooral een beetje over een soort liefdes-driehoek, vierhoek-achtig ding. En dan heb je dus Lysander, Hermia, Demetrius en Helena. En in het begin heb je dat Lysander en Hermia die zijn verliefd op elkaar. Alleen Demetrius die wil ook Hermia. En dan is bijvoorbeeld Demetrius die heeft Lysander als beeld, want Lysander die heeft Hermia. En Hermia is zeg maar hetgene wat hij wil. Midsomernachtsdroom van Shakespeare begint met hertog Theseus die binnen 4 dagen gaat trouwen met Hippolyta. En hij heeft Hippolyta veroverd, gevangen genomen, letterlijk dus overweldigd. Ze is in zijn gevangenschap en zij zal met hem moeten trouwen. En ter gelegenheid van dat huwelijk wordt er wel van alles georganiseerd aan feestelijkheden, waaronder een opvoering van een toneelstukje door de ambachtslieden van de stad Athene. Want Theseus is de hertog van Athene. Die ambachtslieden, je ziet eerst de hertog en Hippolyta, daarna zie je de 4 jonge mensen. Dus Hermia, die verliefd is op Lysander, Lysander op Hermia. Maar het probleem is dat Demetrius de favoriete echtgenote is in de ogen van de vader van Hermia. Dus dat de vader van Hermia zijn wil oplegt aan zijn dochter. En eist dat zij met Demetrius trouwt. En hij haalt Theseus erbij om zijn gezag te versterken. En Theseus zegt inderdaad van ja, je bent van je vader, je bent alleen maar een zegel van was. En je vader kan daarmee doen wat hij wil.
Hij kan zijn eigen imprint op jou maken. En zij zijn zo bezig met hun identiteit, met hoe ze willen worden gezien, hoe ze zich willen onderscheiden, dat ze zich niet realiseren dat ze steeds meer op elkaar gaan lijken. En dat is natuurlijk ook eigenlijk heel tragisch. Een individu wil juist zich onderscheiden, wil een individu zijn, wil origineel zijn. Dat willen we allemaal. Maar het gekke is dat we uiteindelijk, als we eenmaal in die competitie zitten, steeds meer op elkaar gaan lijken. Hermia die krijgt de keuze van of met Demetrius trouwen, of het klooster in, of ter dood worden gebracht. Dat is het begin van het stuk, dat is de raamvertelling. En daardoor lijkt het allemaal heel ernstig. En dan gaan we ook onmiddellijk ons identificeren met de twee geliefden, Hermia en Lysander, in hun ellende. Maar we zullen later merken dat het eigenlijk helemaal niet zozeer van buiten komt, het probleem. Dat het probleem niet zozeer wordt veroorzaakt door Theseus en Egeus, ook al lijkt het zo. Maar het werkelijk probleem zit natuurlijk van binnen, zit in de jonge mensen zelf en in hun interactie. Want zij zijn met z'n vieren gelijk en ze lijken zo op elkaar dat ze dus bijna... Ze proberen zich te onderscheiden, wat ik net zei, ze proberen zich te onderscheiden, maar gaan juist steeds meer op elkaar lijken. Daar ontstaat zo'n conflict uit, dat het in het midden van het stuk, op het dieptepunt, daar is iedereen met iedereen in oorlog. En daar zou ook geen oplossing voor gevonden kunnen worden, ware het niet zo dat op het niveau van de elfen Puck, de helper van Oberon, ingrijpt en het weer in orde brengt. Shakespeare heeft dus als het ware twee lagen gemaakt waarin enerzijds het verhaal van de romantische liefde, Hermia en Lysander en Helena en Demetrius, kan worden gevolgd. En dat wordt vreselijk in de war geschopt door Puck. En daarna weer hersteld door Puck, was eind goed al goed. Maar je kunt ook een ander niveau kiezen om daarnaar te kijken. En dat is het niveau van de mimetische begeerte. Dat dus eigenlijk de grote problemen ontstaan doordat die vier jonge mensen bezig zijn om voortdurend op elkaar te letten en voortdurend elkaar te overtreffen en voortdurend met elkaar in rivaliteit te gaan. Wat René Girard ontdekte is dus dat die begeerte, datgene iets willen is natuurlijk doodnormaal, is iets menselijks. Dat is niet een behoefte zoals eten of drinken of werk of wat dan ook. Het is echt een begeerte. En een begeerte ontstaat wanneer het iets is wat je afkijkt bij een ander. Wat je een ander ziet hebben of een ander ziet doen of een ander ziet willen. Dus heel schematisch, als mijn buurvrouw een prachtige nieuwe jas heeft, dan kom ik op het idee, dat vind ik wel een hele mooie jas. En dan ga ik zelf ook zoeken naar zo'n jas. Even heel schematisch. Dat betekent dus dat het verlangen, de begeerte, is niet lineair van het subject naar het object, maar het gaat via een model. En daarom is die driehoek op het bord getekend, want het is letterlijk een mimetische driehoek. Het subject, dus ik in dit geval, wil een jas hebben en dat komt omdat ik het heb. Omdat ik het navolg van het model. En dat is ook waarom ik nu A Midsummer Night's Dream zo leuk vind om te behandelen. Omdat het zit op het randje van de tragedie. Het heeft eigenlijk ook het zou net zo goed heel dodelijk kunnen aflopen. Maar dat doet het niet, omdat Shakespeare dit als een komedie laat zien. En als een komedie heeft behandeld. En we kunnen dus, ten eerste kunnen we het beter zien, hoe het werkt. En ten tweede kunnen we erom lachen. Leerlingen van de middelbare school zitten allemaal in een hele lastige periode van je eigen identiteit vinden. En uitzoeken wie je zelf bent. Je bent opgegroeid en opgevoed door je ouders of door je verzorgers. En je hebt daardoor de modellen aangereikt gekregen van die verzorgers. Maar je moet natuurlijk op een gegeven moment je eigen weg vinden en ook erachter komen wie jij zelf bent. En dat proces van identiteitsvorming is een enorme worsteling. Dat is het voor iedereen, dat herinner ik me ook nog. En juist op de middelbare school heb je zoveel leeftijdsgenoten om je heen. Dus al die beelden en al die dingen die je zelf graag zou willen, dat zie je naast je, dat zie je in de gangen, dat hoor je van anderen. En je bent ook steeds bezig om je in te voegen in de bestaande cultuur. Dus ook
allerlei beelden van de televisie en van films en van videogames en van muziek die je graag hoort. Al die dingen die beïnvloeden jou en daar ben je mee bezig, alsmaar op een onbewuste manier. Als je er eenmaal van bewust bent, dan denk ik dat je er steun aan hebt om te weten dat je op die manier je identiteit vormt. Want als je dan bijvoorbeeld denkt van ja, verdomme, Lex is een veel leukere jongen dan ik. Waar blijf ik nou? Ik zit verdorie naast Lex en die doet alles beter en hij ziet er veel beter uit en hij heeft een hartstikke goede, toffe vriendin. En ik heb helemaal geen vriendin en dat Frans dat kan ik niet en Engels kan ik niet en natuurkunde kan ik niet. Dan kan je echt zo'n rotgevoel krijgen van dat je eigenlijk denkt van ik ben helemaal niemand. Dat je een soort van minderwaardigheidsgevoel krijgt of dat je depressief wordt. Terwijl als je realiseert dat we allemaal met elkaar in dat gevecht zitten, dan kan je je misschien enige steun aan ontlenen dat er eigenlijk geen authenticiteit is. Ja, het leuke van de stukken van Shakespeare is dat is natuurlijk altijd met drama zo, maar Shakespeare werkt dat zo briljant uit. Dat hoe meer nabij iemand is, hoe intenser die mimetische begeerte aan de hand is. En hoe intenser de rivaliteit ook is. Hij laat altijd zien, bijvoorbeeld 2 vrienden of 2 broers of 2 neven die het altijd heel goed met elkaar hebben kunnen vinden. Of 2 vriendinnen of 2 zusjes. En ze hebben het heel leuk gehad en heel goed gehad in hun vriendschap. Maar dan gebeurt er iets waardoor die vriendschap of die liefde omslaat in haat. En dat kan zo gebeuren. En dat is dan meestal naar aanleiding van iets wat ze allebei willen. Dus bijvoorbeeld de ene vriend wordt verliefd op iemand in een andere stad. En dan zijn er allerlei verwikkelingen waardoor de vriend die achterblijft jaloers wordt of ook iets dergelijks wil. Of dat ze dan allebei vechten om dezelfde vrouw. Dat is ook in The Winter's Tale zo. Dat begint met 2 vrienden die al 20 jaar, allebei koning in een ander land, maar wel al 20 jaar bij elkaar op bezoek komen en het ontzettend leuk hebben met elkaar. En met de koningin, Hermione. En alleen al in die eerste scène, dan zie je de vertrouwelijkheid en het plezier wat ze met z'n drieën hebben. En vooral die 2 koningen, die 2 vrienden. En dan door 1 ding ontstaat er opeens een ongelijkheid, een jaloezie, een soort angst van de ene koning ten opzichte van wat de andere koning aan het doen is. En dan slaat dat dus helemaal om in verschrikkelijke, alles verzengende jaloezie en dus ook destructie, want op die manier zal de ene koning de andere koning willen vernietigen. Dat heb je niet alleen op het niveau van de koningen, maar heb je ook op een heel doodnormaal niveau van ons allemaal. Want Shakespeare gebruikt altijd verschillende situaties, niet alleen koningen, maar ook caféruzies of 2 boeren op het platteland of 2 tuiniers die in de paleistuin werken of 2 grafdelvers. En overal in al die scènes draait het om rivaliteit. Het is wel goed om de dingen die je gezien hebt, om het daar ook dan weer over te hebben in groepjes. Want dan krijg je ook wat andere mensen ervan mee hebben gekregen en wat je er zelf van vindt, kun je ook weer aan mensen vertellen. En die kun je dan weer daar terugkoppeling op geven of wat. Je bent er gewoon veel meer mee bezig, veel meer actief mee bezig, waardoor het veel meer binnenkomt in plaats van dat je het gewoon als een film kijkt en dat je het de volgende dag weer vergeten bent. Dus je dat wel op sommige punten echt terugziet. Je ziet wel de rivaliteit en de jaloezie en het is heel leuk om dat te zien. Ik had totaal niet zo ernaar gekeken dat er allemaal verhoudingen zijn en begeertes van mensen, dat het via een model gaat. Ik vind het wel, op een manier vind ik het heel interessant om te zien, zeg maar, hoe het zou kunnen werken met die mimetische theorie. Maar ik heb ook een beetje dat ik er niet helemaal zelf, ik loop niet helemaal voor mijn gevoel. Omdat ik denk dat niet het enige is, het kan niet het enige zijn waarop mensen keuzes maken. Voor dingen die iemand wil, is er niet altijd iets in zijn omgeving wat dat, zeg maar, aanstuurt. Soms, ik denk dat er toch wel in mensen ook iets heel erg autonooms zit, wat met die mimetische theorie een beetje wordt doorgestreept. En dat vind ik juist het speciale aan mensen.
Hoewel mensen misschien ook niet per se heel speciaal zijn. Maar dat is juist wat ik graag opmerk in mensen, dat autonome ding. En dat wordt heel erg doorgekruist. Onze beschaving heeft natuurlijk 2 kanten. Enerzijds dat je door dit mechanisme, deze drijfveer, steeds meer in de overtreffende trap ten opzichte van elkaar komt. In de kunst, in de muziek. Er zijn prachtige dingen gemaakt omdat je met iets nieuws wilde komen. Omdat je origineel wilde zijn. Omdat je dus iets anders wilde laten zien dan jouw leermeesters of jouw collega-kunstenaar. Er zijn in Palermo, op het eiland Sicilië, zijn er 2 prachtige kapellen. En die zijn gebouwd in dezelfde tijd. De een staat in de stad, Palermo, en de ander staat op een heuvel. En dat zijn 2 verschillende bisschoppen. De een die is ermee begonnen, die heeft kunstenaars aangetrokken om die prachtige kapel te maken met het prachtige mozaïek. En de ander, die kwam daardoor op het idee en die heeft op de heuvel ook zo'n kapel laten bouwen met een nog mooier mozaïek. Dus zo werkt het. En dat is wel wat we allemaal overhouden aan beschaving. Dus dat is ook weer de goede kant ervan. Alleen de problematische kant ervan, daarvan weten de meeste mensen niks, omdat het iets is wat, als je eenmaal dit beseft, dan besef je ook dat je niet dat originele individu bent, of autonome individu bent, dat je dacht te zijn.